gaan een bloed draaien met Ektje. We gaan een bloed draaien. Ja, nog eentje, ja. We gaan een bloed draaien. Wie doet er mee? We gaan een bloed draaien. Willem was mee. Zo, weer een nieuw filmpje. Wat heb ik gedaan? Nou ja, een nieuwe pagina. Dat hebben jullie allemaal gezien, hè? Dus kom allemaal even kijken. En ja, ik ben in de Paakman geweest met Frits Spits en Tel Beckamp. En jullie gaan nu kijken, alle strijd om muziek ook in het leven. Wat een heerlijke introductie. Ja, ik ben inderdaad, omdat ik kon. Ja, dat was met de Jussers. Dat is, dat is misschien, dat wil ik niet horen zeggen, maar de Jussers die zeggen dan, we komen, jullie komen gewoon niet. Dus het zijn onbetrouwbare Limburgers. Ja, dat is zo. En een heerlijk, sprankelend en intiem programma. Omdat ik zelf niet kan spelen. Geen enkel van deze instrumenten kan ik spelen. Heb ik daarom bij mijn dames en heren geef ze een grote plaats. Het Atlantic Trio. Fijne dag. Dankjewel Lennart. Welkom Frits. Welkom iedereen hier in deze prachtige boekhandel Paagman. We trappen af met Roze Shaffi. Ja. Pastorale. Past bij de dag. Het is heerlijk weer. De zon schijnt. En Roze komt 3 keer voor in jouw boek. Ja. Waarom? Nou ja, hij is een icoon. Dat niet alleen. Maar hij is ook... iemand die in de jaren 60 een soort bevrijder was van onze taal. Het was allemaal tot die tijd netjes en keurig, maar hij heeft die taal losgezongen en poëtisch gemaakt en romantisch gemaakt. En die wilden allemaal een beetje lijken op Ramse Shaffi, de mannen tenminste, en de vrouwen die wilden graag in de buurt zijn van Ramse Shaffi. Of dat veel zin had, weet ik niet, maar hij was iemand. Hij was een soort koning, dat schrijf ik ook in het boek, die heerste in zijn eigen rijk. En ja, de liedjes en de melodieën die hij schreef, die waren min of meer geïnspireerd door het Franse chanson. Hij is uiteindelijk ook geboren in Frankrijk, in Neuilly-sur-Seine. De liedjes waren ook heel erg beïnvloed door de poëzie. Dus het was een soort nieuwe theatervorm die hij ook introduceerde. Heel romantische theatervorm waarin ruimte was voor klassieke muziek, maar ook moderne muziek. Nieuwe teksten die zum Tode betrübt en humorhoogjouwsend konden zijn. Dus hij was een enorme vernieuwer en hij heeft prachtige liedjes geschreven. Zeker in de jaren 60 en ook in de jaren 70.